Genesis hoofdstuk 3. De slang nu was het listigste van alle dieren des velds die de Heere God gemaakt had. En zij zeide tot de vrouw: God heeft zeker wel gezegd, gij zult niet eten van enige boom in de hof. Toen zeide de vrouw tot de slang: van de vrucht van het geboomte in de hof mogen wij eten, maar van de vrucht van de boom die in het midden van de hof staat, heeft God gezegd, gij zult daarvan niet eten, nog die aanraken, anders zult gij sterven. De slang echter zeide tot de vrouw: gij zult geen zin sterven, maar God weet dat ten dagen dat gij daarvan eet, uw ogen geopend zullen worden en gij als God zult zijn, kennende goed en kwaad. En de vrouw zag dat de boom goed was om van te eten en dat hij een lust was voor de ogen. Ja, dat de boom begeerlijk was om daardoor verstandig te worden. En zij nam van de vrucht en at en zij gaf ook haar man die bij haar was en hij at. Toen werden hun beide ogen geopend en zij bemerkten dat zij naakt waren. Ze hechten vijgenbladeren aan en maakten zich schorten. Toen zij het geluid van de Heere God hoorde, die in de hof wandelde, in de avondkoelte, verborgen de mens en zijn vrouw zich voor de Heere God tussen het geboomte in de hof. En de Heere riep de mens tot zich en zeide tot hem: waar zijt gij? En hij zeide: toen ik uw geluid in de hof hoorde, werd ik bevreesd, want ik ben naakt. Daarom verborg ik mij. En hij zeide: wie heeft u te kennen gegeven dat gij naakt zijt? Hebt gij van de boom gegeten waarvan ik u verboden had te eten? Toen zeide de mens: de vrouw die gij aan mijn zijde gesteld hebt, die heeft mij van de boom gegeten en toen heb ik gegeten. Daarop zeide de Heere God tot de vrouw: wat hebt gij daar gedaan? En de vrouw zeide: de slang heeft mij verleid en toen heb ik gegeten. Daarop zeide de Heere God tot de slang: omdat gij dit gedaan hebt, zijt gij vervloekt onder al het vee en onder al het gedierte des velds. Op uw buik zult gij gaan en stof zult gij eten, zolang gij leeft. En ik zal vijandschap zetten tussen u en de vrouw en tussen uw zaad en haar zaad. Dit zal u de kop vermorselen en gij zult het de hiel vermorselen. Tot de vrouw zeide hij: ik zal zeer vermeerderen de moeite uwer zwangerschap. Met smart zult gij kinderen baren en naar uw man zal uw begeerte uitgaan. En hij zal over u heersen. En tot de mens zeide hij: omdat gij naar uw vrouw geluisterd en van de boom gegeten, waarvan ik u geboden had, gij zult daarvan niet eten, is de aardbodem om uwentwil vervloekt. Al zwoegende zult gij daarvan eten, zolang gij leeft, en doornen en distelen zal hij u voortbrengen, en gij zult het gewas des velds eten. In het zweet uws aanschijns zult gij brood eten, totdat gij tot de aardbodem wederkeert, omdat gij daaruit genomen zijt, want stof zijt gij, en tot stof zult gij wederkeren. En de mens noemde zijn vrouw Eva, omdat zij de moeder van alle levenden is geworden. En de Heere God maakte voor de mens en voor zijn vrouw klederen van vellen, en bekleedde hen daarmee. En de Heere God zeide: zie, de mens is geworden als onze, één door kennis van goed en kwaad. Nu dan, laat hij zijn hand niet uitstrekken en ook van de boom des levens nemen en eten, zodat hij in eeuwigheid zou leven. Toen zond de Heere God hem weg uit de hof van Eden om de aardbodem te bewerken waaruit hij genomen was. En hij verdreef de mens en stelde ten oosten van de hof van Eden de cherubs met een flikkerend zwaard dat zich heen en weer wendde om de weg tot de boom des levens te bewaken.